Emergis deed het al eerder, afdelingen sluiten en de zorg verplaatsen naar de cliënten thuis. Nu gaat het om de autismeafdeling en opnieuw is er kritiek. Als zorg thuis al voldoende effect had gehad, hadden ze al wel thuis behandeld gebleven en nooit naar de kliniek gehoeven. En verder in het nieuws vandaag. Nauwelijks nog getest bij de GGD. En Cavendish, publiekstrekker bij de ZLM Tour. Goedenavond. In de Tweede Kamer zijn er inmiddels al vragen over gesteld en ook hulpverleners zijn er niet gerust op. Emergis wil de autismekliniek grotendeels sluiten en de zorg bij de patiënten thuis gaan leveren. Het zou beter zijn voor hen en efficiënter voor Emergis. Maar daar is niet iedereen van overtuigd. Dit is een doodvonnis voor veel cliënten. En dan heb ik het nog steeds maar even over mezelf, helaas. Zo voelt het. Ik zie het heel somber in, ja. Annerie van Gorsel is 30 jaar en verblijft sinds augustus in de kliniek autisme van Emergis in Kloetingen. Ze heeft jaren thuis hulp gehad. Het ging toen slechter en slechter met haar. En nu zeker met het autisme-diagnose was ook niet... Er was geen expertise op autisme. Dus ook dat konden we ze me niet bieden. Dus ja, de wanhoop was heel groot. Nu heeft ze even rust gevonden. Geen zorgen om het huishouden, iemand in de buurt om mee te praten als het niet gaat. En daarom is ze ook zo tegen de plannen van Emergis om de kliniek voor een groot deel te sluiten. Haar problemen en die van haar medecliënten zijn te complex om thuis op te lossen. Ze zeggen vanuit Emergis, beter worden doe je maar thuis. Alleen, dat doe je niet zomaar thuis. Want dan moet je met ambulante zorg... waar ik al jaren mee te maken heb gehad, wat niet heeft geholpen, moet je het thuis zien te redden. Moet je daar beter worden. Maar ik werd er niet beter van. Bij mij werd het slechter en ik kwam in een kliniek terecht. Dus het is... Voor mij klopt het niet. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, zij is niet de enige met zorgen. Wat zijn die zorgen dan van al die andere mensen? Kamerleden en ook raadsleden die vragen zich af of het afbouwen van die kliniek van 16 naar 5 bedden, dat is het plan, of dat niet te rigoureus is, of dat niet te groot is. En zij staan daarin niet alleen, ook hulpverleners maken zich ernstige zorgen of er nog voldoende specialistische zorg overblijft in de kliniek als het echt niet meer gaat. Ik ben bang van niet. Emergis geeft ook aan van op het moment dat het nodig is een opname altijd nog mogelijk. Maar met de verplaatsing van kliniekzorg naar ambulante zorg verlies je ook expertise onder het personeel. Want de mensen die in de kliniek werkten, die zijn natuurlijk door en door bekend met de doelgroep en de problematiek. En komen ze dan thuis te zitten en met begeleiding thuis... dan gaan die medewerkers ook elders werken. Dus verlies je ook die kennis voor het moment dat het echt nodig is. Dus ik ben bang dat op het moment dat er afgeschaald wordt naar 5 bedden... dat er niet alleen een veel zwaardere belasting is voor de zorg... maar ook voor de medewerkers, want die zijn er niet meer. Ja, kritiek, misschien ook wel bezorgdheid hè, die erin doorklinkt. Jij volgt Emergis al lange tijd. Hoe kijk jij daar nou naar? Nou, ik wil het wel graag in perspectief plaatsen. Kijk, er zijn 10.000 Zeeuwen die via Emergis hulp thuis krijgen en zorg thuis krijgen. En een groot gedeelte van die Zeeuwen vindt dat fijn, vindt dat prettig... en komt er uiteindelijk weer bovenop het, om het zo maar even te zeggen. Maar het gaat hier om een hele kleine, complexe groep die het dus thuis al heeft geprobeerd en bij wie het dus niet werkt. Ja, en dan is het natuurlijk heel erg lastig om die vraag te beantwoorden. Hou je dan inderdaad met 5 bedden voldoende over om die groep mensen die het dus thuis niet redt, om op te vangen in de kliniek? Nou, in maart valt hierover het besluit. Marieke, dank je wel. In Zeeland wordt gemiddeld nog maar 15 keer per dag getest op corona bij de GGD. Toch blijven de 4 teststraten in Terneuzen, Goes, Vlissingen en Zierikzee voorlopig nog open. Binnenkort neemt gezondheidsminister Ernst Kuipers een besluit over het nieuwe testbeleid. En verwacht wordt dat de testen bij de GGD dan helemaal zal worden afgeschaft. De ontmantelde teststraten moeten dan eventueel wel weer snel opgebouwd kunnen worden. 2, 1.
top gedaan. 10 scholen in Zeeuws-Vlaanderen gaan met elkaar de strijd aan om zoveel mogelijk elektronisch afval in te zamelen. In IJsendijken kregen leerlingen van de Schuttershoek alvast les over afval met een stekker of batterij. Ik heb nu ook gezien hoe erg het eigenlijk is als je allemaal afval verspilt. Want het is heel slecht voor het milieu. Dus ja, ik vind het wel leuk dat ik mee mag doen. Lijkt het je leuk om aan deze race mee te doen? Ja, heel erg. Waarom? Gewoon, ik hou wel van winnen. En de klas die het meeste inzamelt wint €500 voor de school. Vanaf maandag gaan ze aan de slag. Ze gaan onder andere langs de deuren in hun wijk of hun dorp of hun stad. Maar daarnaast mogen ze ook YouTube-video's gaan maken. Ze mogen er mooie posters opgehangen waar ze punten voor krijgen. Dus op die manier vragen ze op heel veel manieren aandacht voor het project. En zamelen ze ook dus heel veel apparaten in. De Zeeuws-Vlaamse scholen gaan nu als eerst aan de slag. En voor de zomer ook nog de scholen boven de Westerschelde om dus elektronisch afval in te zamelen en €500 te winnen. Dan, wielrenner Mark Cavendish uit Groot-Brittannië doet begin juni mee aan de ZLM Tour. En dat is die tour waarvan de eerste 2 ritten in Zeeland worden gereden. De organisatie van de wielerwedstrijd maakte het vanmorgen bekend in Goes. Cavendish is de meest opvallende naam in het deelnemersveld. De Brit bereidt zich in de ZLM Tour voor op de Tour de France, waar hij een nieuw record wil vestigen. Met 34 zeges is Mark Cavendish gedeeld recordhouder samen met Eddy Merckx wat betreft het aantal etappe-overwinningen in de geschiedenis van de Tour de France. En komende zomer wil de inmiddels 37-jarige Cavendish minimaal nog 1 zege toevoegen aan zijn erelijst. En daarmee wordt hij dan alleen recordhouder. Afgelopen jaar hadden we een mooi startveld. Maar zeiden we achteraf tegen elkaar, we misten nog net die ene grote naam. Nou, en die grote naam die komt er nu bij. En dat is echt heel belangrijk voor de ZLM Tour. En voor het verhaal wat we willen uitdragen. De voorbereiding op de Tour de France. Nou ja, dat hebben we met Cavendish nu in optima forma. Dus dat is erg mooi. De ZLM Tour wordt van woensdag 7 tot en met zondag 11 juni gereden, een maand voor de Tour. Het geeft topsprinters de kans om zich goed voor te bereiden. De proloog van de wedstrijd is op woensdag 7 juni in Heinkensand. Vanmiddag werd de route bekendgemaakt en een dag later rijden de renners de eerste etappe van Westkapelle naar Serenhoek over 200 kilometer. De ZLM Tour zal ook de komende jaren in Zeeland blijven. We zijn met een stuk of 6, 7 gemeentes, waaronder dus Veeren en Borselen voor dit jaar. Hebben we een plan klaar liggen voor de komende 3 jaar, waarin die 6, 7 gemeentes samen de etappes invullen. En we daarmee dus samen met provincie Zeeland er dus voor blijven zorgen dat de ZLM Tour elk jaar in Zeeland blijft. Olaf Kooi van Jumbo-Visma won vorig jaar het eindklassement, mede dankzij deze zege in Capelle. Vanaf volgende week mogen er geen vrachtwagens meer door Biervliet rijden. Volgens bewoners zorgt dat vrachtverkeer in de smalle straten voor trillingen en schade aan de huizen. Er werd al jaren over geklaagd, maar er kwam geen verbod. Tot nu dus. Volgens de wethouder duurde het zo lang omdat er bevestiging nodig was van het waterschap. En de levering van verbodsborden liet op zich wachten. Het is geweldig. Het is ook, ja, het is mysterieus. Het is romantisch. En het is spectaculair. Rijk-Jan Koppenjan van de Sterrenwacht heeft het dan over het Noorderlicht. Beter bekend als die groene lichtstralen die je normaal gesproken kan zien in Noorwegen, IJsland. Maar vannacht was het licht ook gewoon te zien in onze eigen provincie. Noorderlicht op onze breedtegraad in Nederland is best wel uniek. En dat komt omdat er heftige zonnestormen zijn op dit moment. En er komen dus extra veel geladen deeltjes van de zon met een enorme snelheid onze kant op gestuurd. En daardoor kunnen we het ook zien in Zeeland bijvoorbeeld. Maar heeft u het nou gemist vannacht? Geen zorgen, want vanavond is er gewoon een nieuwe kans. Rijk-Jan heeft dan nog wel een tip. Het beste kun je naar een donkere plek met een goed zicht op de noordelijke horizon. Dus bijvoorbeeld de Veerse Dam of Neeltje Jaans. En dan moet je het kunnen zien. Dan de rolstoelbasketballers van RBVM uit Middelburg. Die spelen sinds dit jaar Eredivisie. De club heeft Zeeuwse internationals in het team en in de wandelgangen wordt zelfs al gefluisterd dat ze de beste spelers van het land hebben. Mark Aalders uit Wolvaartsdijk is de trainer en speler van RBVM en al heel lang een sterke rolstoelbasketballer. Hij zat bij het Paralympische team en tegenwoordig richt hij zich op zijn club in Middelburg, die op het hoogste niveau van het land speelt. Super blij mee. We hebben gewoon genoeg spelers die op dit niveau kunnen spelen. Dus dan kan je wel in een divisie lager gaan zitten, maar dan win je alles met
ja, 2 vingers in je neus is gewoon niet leuk. Dus we horen gewoon thuis op dit niveau. In het team zitten onder andere de huidige internationals Sylvana van Hees uit Oud-Vossemeer en Juri van Lieren uit Capelle. Zij hebben grote mondiale successen behaald met het Paralympisch team en zijn blij dat ze dicht bij huis op niveau kunnen rolstoelbasketballen. Voor mij persoonlijk was het een beetje een must dat ik toch wel wat niveautjes hoger de wedstrijd ging spelen. En nu spelen we natuurlijk elke week wedstrijd, wat al gewoon veel beter is. En zeker in voorbereiding op ons EK-WK deze zomer is het voor mij alleen maar beter dat ik elke week een beetje wedstrijd kan spelen op niveau. De laatste jaren is RBVM een stuk beter geworden. Dat merkt ook oud-international Edwin Schalks. Ik ben hier opgegroeid. Ik heb nooit Eredivisie gespeeld met RBVM. En ik dacht, ik ga er een keer voor. Samen met mijn teamgenoten. We gaan het proberen. En het is, tot nu toe is het leuk. Ja, we zijn nu de enige club in Zeeland inderdaad. En dat je dan kan laten zien dat je toch niveau hebt, dat vind ik gewoon heel belangrijk. Er heerst gewoon toch nog een beetje een taboe op het hele rolstoel, het aangepaste sporten. En ik wil mensen laten zien dat wij naast dat we de recreanten hebben die het gewoon supergoed doen ook en hartstikke leuk doen ook, dat we ook topsport hier hebben. In de rolstoelbasketbalwereld wordt al gezegd dat RBVM het beste team van het land heeft. Maar daar zijn ze het in Middelburg nog niet mee eens. Ik denk dat dit een beetje een opstapjaar is en dat we volgend jaar gewoon echt kunnen meeknallen om de eerste plek. Zeg maar. We willen sowieso de play-offs halen. We moeten kijken of dat gaat lukken. Dat is de doelstelling. En dan hopelijk volgend jaar kunnen we meedoen voor de prijzen, zoals ze zeggen. Hoe goed het ook gaat met de club, er is nog aanwas nodig. En die kan soms uit onverwachte hoek komen. Zomaar in een rolstoel gaan zitten, dat doet niemand zomaar. Maar er stoppen er genoeg ieder jaar valide sporters die door middel van een knieblessure, enkelblessure niet meer kunnen sporten. En niemand die eraan denkt om in een rolstoel te gaan zitten. Ik snap het, want ik was zelf ook zo. Heeft iemand behoorlijk op mij in moeten praten om eens in die stoel te gaan zitten. Want ik loop ook nog. Maar als ik in die stoel ga zitten, dan ben ik toch wel heel blij dat ik weer gewoon lekker kan ballen. Zonder dat het iedere keer misgaat en zonder dat ik pijn heb. En die boodschap zou ik mee willen geven. Van op het moment dat je twijfelt en je kan niet meer de sport doen die je zo graag lopend zou willen doen. Kom het eens proberen op de maandagavond in Middelburg. Want we kunnen genoeg leden gebruiken inderdaad. Wederom een alleraardigste zonnige dag met kleine stapelwolken, maar ook weer fris door die wind. Aan het einde van de nacht, dus de nacht van vandaag op morgen, is er kans op een kleine vlok sneeuw. Overdag is het dan bewolkt, maar 's middags gelukkig is ook dan de zon weer terug. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.